Nou, goeie. Hoi. Is dit een corona-ritje? Oh, sorry? Is dit een corona-ritje? Ja. Ja? Ja, een beetje wel, maar toch een beetje in beweging blijven, hè? Ja, hè? Oh. Die is dit al vaker? Nou, nog net zo lang blok. Nee. Maar ja, de sport kwam met dicht en zo, dus. Maar toch maar een beetje in beweging blijven, zeg maar. En maakt zo'n gruthoentje of wat is het? Nou, het is nou Oerenbrugge en dan hier langs en dan weer terug. Het is ongeveer een uur of zo. Dit is wel een mooi paardje. Ja. Mooi glat asfalt. Ja, inderdaad, de Oer ook klinkers in het water, dus. Dan hier maar. Ja. Uit welk dorp komt staan? Uit Korsetille. Oh, kijk. Dat is mooi tegen bij je in principe, Ja. om dan hier langs te gaan. En zit je nog op school of zo? Of, Ja, dat wil ik net met Trono. Ik zit nog op een middelbare school. Dus dat leidt op zich al je stil. Ja. We gaan online wel een protte ding, maar het is toch een stuk anders als dat je gewoon een school kent natuurlijk. Ja, hè? En hoe is het? Wat vies ervan? Ja, ik vind het dat op zich wel goed gaan. Ik vind op zich wel fijn dat ik mijn eigen dagen wat meer kan beslissen qua dat wanneer het uitslaapt en al dat soort dingen. Dat had op zich zijn voordeel ook wel. Ja. Dus dat vind ik wel leuk op zich. En bepaalde lessen die ik net zo leuk vind, waar ik dan misschien ook geen online lessen van die mis ik dan net heel erg. Ja. Welke opleiding doe je? Ik zit nu in de 4e klas van het VWO. In Boetenpast. Ja. Dus het is wel een lastig hier. Dus ik vind het ergens wel jammer dat waarschijnlijk als we naar school maar in juni, dat dan wel op iets heel veel van ons ijs doet, denk ik. Ze misschien wel een beetje meevallen, maar dat weten we nog net natuurlijk. Dus ja. Al wacht je. Ja, klopt. Ja. En wat doe je nog meer om een beetje in beweging te blijven? Of, Ja, ben ik aan het werk in het Pois. Dus dat gaat ik al terug. In deze tijd alleen maar meer drukte daar. Ja? Ja, en wat curry. Mijn vriendin een keer wat curry. Wel afstand natuurlijk. En ja, dat en wat schilderen en dan gaat het wel even wel terug. Ja. Bijvoorbeeld op zich wel aardig. Het in beweging blowen. Ja, de sportspel is natuurlijk alles, maar dit is ik wil mij dit waren. Dan vind ik dit ook wel een fijne oplossing. Ja. Maar en hoe gaat het dan met die vriendinnen en zo? Want dat is natuurlijk wat rij. Nou, ik ga dan 12 vriendinnen in het dorp, waar ik dan al een prototype ben. En die ging wel shimmen, maar ze wil wat van afstand en al dat soort dingen. Dus dat is wel lastig, maar dan kun je dan nog wel op mij praten. In plaats van alleen nog hoe appen of dat soort dingen. Maar dat is toch oors. Op zich alleen nog op telefoon contact houden is toch heel oors als dat ooit echt is te zien. Ja. Ja. En met de vriend? Ja, die shit nog wel in het weekend. Ja. Maar ja, dat is wel logisch, lijkt het niet. Jawel, hè? En dat is geen oormeter. Nee. Dat mij gelukkig nog, van hij te mij. Ja. En wat zit je nog meer doen? Werken? Werken. Ja. En mijn school nog bezig. Die wilde op de planning. Ik hoop dat ik er rond daar kom. Want ik kan er zin in hebben. Ja. Ja. Nou, nog een hele noffelijke dive Ja, verder. dankjewel. Ja, hoi. Hoi.